het Sint-Jans Hospitaal in Brugge met het diptyque van Maarten van Nieuwenhoven, geschilderd in 1487 door Hans Memling. Het diptyque van Maarten van Nieuwenhoven is een van de beste diptyken in de 15e eeuwse Nederlandse schilderkunst. Het is fantastisch geschilderd en gewoon een heel bijzonder object. Op het linkerpaneel zien we Maria met haar zoon. Christus zit op een luxueus kussen, wat weer op een soort van oosters aandoend tapijt geplaatst is. En we zien van de kamer achter haar eigenlijk alleen de twee grote ramen met gebrandschilderd glas erin. Met een doorkijk ook naar het exterieur van de kamer. Hans Memling kwam in 1465 aan in Brugge. Hij is oorspronkelijk geboren in wat toen het Heilige Roomse Rijk was. Wat hij ervoor gedaan heeft, weten we niet. Maar we vermoeden dat hij in de werkplaats werkte van Rogier van der Weijden in Brussel. Dus Memling kwam in 1465 aan in Brugge. Ongetwijfeld aangetrokken door de lange traditie van goede schilders in die stad. Van Eyck had er natuurlijk gewerkt sinds 1431. Ook natuurlijk vanwege het feit dat Brugge een enorm welvarende stad was, waar heel veel handel gedreven werd vooral en waar dus ook heel veel potentiële klanten voor Memling waren. Van hoge kerkelijke gezagsdragers tot aan buitenlandse zakenlieden. Dankzij de inscriptie op de onderzijde van de originele lijst van het diptyque weten we dat het schilderij gemaakt is in opdracht van Maarten van Nieuwenhoven in 1487 en dat hij op dat moment 23 jaar oud was. Op het rechterpaneel zien we Maarten van Nieuwenhoven zelf in een hoek van de kamer. Achter hem zien we ook een gebrandschilderd glas, daarop de heilige Maarten, zijn naamheilige, met een doorkijk ook naar het exterieur van de kamer. Een Brugs tafereel, namelijk het Minnewater. Achter Maria zien we het wapenschild van Maarten van Nieuwenhoven, samen met zijn persoonlijke motto. En we weten dat het heel belangrijk was voor hem dat het erin opgenomen werd. Omdat we weten vanuit de voorbereidende schets dat daar links eigenlijk net zo'n raam gepland was als we nu aan de rechterkant zien. En het grote gebrandschilderde raam met het wapenschild is eigenlijk vrij laat in het proces pas door Memling geïntroduceerd. Dus dat suggereert eigenlijk dat het gedaan werd op specifieke vraag van Maarten zelf. Iets anders dat we weten uit infrarood reflectografisch onderzoek en uit ondertekeningen onderzoek is dat Memling veel zorg besteedde aan de ruimtelijke constructie van de kamer, waarin zowel Maarten als Maria zich bevinden. Als je dichterbij gaat kijken, omdat verf door de jaren heen transparanter wordt, kun je zien dat er hele rechte, soort van lineaal lijnen zich bevinden in het venster. En die geven aan hoeveel zorg Memling besteedde aan het construeren van die perfecte, logische ruimte. Een van de redenen waarom dit zo'n bijzonder diptyque is dat Memling erin slaagt om optimaal gebruik te maken van die tweevoudige vorm. En die benut om de betekenis van het schilderij samen te laten vallen met die vorm. En ook met de functie die het diptyque had voor Maarten. En een van de manieren waarop hij dat doet is door heel erg te spelen met de ruimte. Bijvoorbeeld de mantel van Maria, die loopt door van het ene paneel op het andere. Ook het gebedenboek van Maarten ligt op de mantel van Maria. Dus er wordt heel duidelijk dat dit allemaal in dezelfde ruimte is. Een ander element wat Memling gebruikt om ons dat duidelijk te maken, is die bolle spiegel. En die spiegel die reflecteert de achterkant van de figuren. Dus we zien zowel Maria, maar we zien ook Maarten. Dus die reflectie maakt voor ons eigenlijk die hele ruimte letterlijk rond. Tegelijkertijd wordt ook heel erg door Memling gespeeld met het betrekken van de beschouwer voor dat schilderij in die ruimte. Maar tegelijkertijd dat wij daar ook deel van uitmaken. En wij zijn natuurlijk in eerste instantie ook weer Maarten van Nieuwenhoven zelf, die voor dat schilderij ook zat en daarnaar keek. Dus hij gebruikt die diptyquevorm
optimaal om die betekenis vorm te geven. En wat dus ook heel uitzonderlijk is dat omdat de opdrachtgever zo jong is, 23 nog maar, dus echt nog aan het begin van zijn carrière staat, zijn ambitie als opdrachtgever die samenkomt met Memling's talent, maakt dat het een van de belangrijkste diptyken is in de 15e eeuw die in Nederland gemaakt is.